schaafplaats voor de man. Dadelijk. En wat is dadelijk? Hoe laat beginnen die? Hoe laat is het? 1 uur beginnen die. Ja, 1 uur beginnen ze. En dit wordt een schafplaats? Ja, maar hier zijn ze denk ik een uurtje, 2 uur passeren. Maar dadelijk dan de shutterskiert komen die om 1 uur bijeen. Oké. Dat is die schutterskiert waar we een tijdje geleden nog hebben mee gescheten. Er wordt geen niet bij, hè? Nee. Ik ben niet overal. Nou, we alle 3 doen, hè? Doen we 2. Ja, toen hebben we alle 3 hebben een paar scheutmuggen Ja, weg. dat gaat nu ook weer gebeuren. Ja? Ja. De windmug slikt klaar. Maar hoeveel man verwacht je? Ja, kom er dan eens te kijken. Wel is 24 plus minus. ongelukkig gepland, geloof ik. Ongelukkig gepland. Ja, dat is meer te doen. Oké. Ja. Ja, kermis op een bush. Ja, zo kennen. Daar komen we net vanaf. Oh, zo hè. Maar zit je allebei nog actief als schutter? Ja, Ja? Ja. Op welk niveau? korps, allebei. Oké. Rumbaan. Al meer dan 50 jaar. Alsjeblieft. Ja. Waarvan meer dan 40 voorzitter geweest. 40 jaar voorzitter geweest? Ja, toevallig. Nou ja. We geloven al lang niet meer in toeval. Was dat een goeie? Ja. Ja? En waarom zit je geen voorzitter meer? De techniek, de technische wereld is niet in de wereld. Ik doe alleen lui bellen en er is niks te appen en er is niks te... Computeren? Niks, nul. En zodoende heb ik er dan lang aan overgegeven. Maar we zitten nog volop in het bedrijf, hè. We doen nog gewoon alles. Het is goed aan het werk. En een fijn onderkomen heb je? Ja, super. Ja, daar hebben we veel voor gezorgd. Kan ik kwaad. Mens, hoe lang is dat geleden dat we door geweest zijn? In 83. Niet zo lang geleden. Nee, hè? Een paar maandjes. Ja. Ja, wie koostte dat van die afstand niet zien? Eigenlijk, hij zegt dat. Ja. Vorige keer niet erbij geweest. Nee, Oh, nee, dat klopt. Je wordt er niet bij geweest. Wordt dat zwief? Van best kennen, we waren niet zo goed in zweten toen. Nee. Nee. Sorry, jong. Je kunt nog een keer proef draaien, gelijk. Wil ze niet. Hast ik wel eens geschoten in die eigen dorp? Ja, van alles. Hazen knieën. Oh ja? Maar niet op die oudere balkjes. Nee. Nee, dat bevalt je niet. Zullen we dat doen? Krijgen we misschien wel een tas koffie? Ja, nou. Dat kan ook nog. Ja. En, Ja, we maken eerst heen vooral. En, allebei het korps. ja. En 50 jaar lid. Ik zal Meer, niet, meer dan 50 jaar. Ik zal niet vragen wie altijd geworden toen je erbij ging. Waarom zit je bij de chatterie gegaan? Ja, vroeger zag ze als ze drinken moest leren, moest ze bij chatterie gaan. Nee, dat wordt te zeer druk. Eigenlijk drinken te leren moest ze bij chatterie gaan, dat wordt vroeger doen. Oké, en wat was voor uchterij bij de Ja, chatterie? pap wordt erbij, hè. Allemaal die van mijn leeftijd worden erbij, hè. Dus en zo zijn we erin gerold. En hoe lang geleden is dat? Ik denk ook wel 30 jaar plus minus. Heb jij dat toen nog meegemaakt dat die tent is opgestegen? De boy voorzitter. Wordt net in het begin. We hebben 1 of 2 jaar geloof ik. Dan ben je net voorzitter en dan gebeurt er zo gaat. Er gebeurt zo, Was een bondschuttersfeest was dat? Nee, hij wordt staat live. Kijk. Met meer 60 verenigingen. Ja. Maar we hebben er een film van, die is... die zal nog maar niet klaar zijn. We hebben echt materiaal, er staat een optocht op, ook wie de taan op een gegeven moment het nieuws wat s'avonds op de televisie komt. Er is een film in de maak. Ja, die is ik denk dat ze weer klaar is, maar die is op stik overgezet. Die hebben we toevallig gevonden en ja, die is toch wel kostbaar voor een chatterie. Dat denk ik. Ja, daar staat alles van de 80 jaar, staan er nog meer dingen op. Overleesörgers en ook origineel dan op toch door het dorp. Binnen wij tot het moment komen dat Dat het misging. door het rup en de paar seconden. Wat weet je nog van den dag? Wat stier toch het meeste bij?
Ja, wat zit de meeste bier? Dat er, in een doorheidsgeval in principe niet in de weg. Vooral de zaken zijn in orde, bleek nou eraan ook. Maar er hoort nog een bovenleiding daar, Jo zal het wel weten. En die was net om een boer van ondergronds en die ging daarachter nog bovengronds. De kabel is hem leeggevallen. Waarom dat er niet uitgeschakeld is, van nooit weer gekregen. Maar anders gewoon bij gewonje gebleven. Hij wordt erg genoeg natuurlijk. Maar dat begon ding, dat kostte wel niks aan de. Maar dat is toch de grootste nachtmerrie van een voorzitter? Dat Ja, er ik denk op wel, een... ja. Ja, zeker als het begint, ja. Ja. Ja, ja. Het had lang geduurd voordat je dat een beetje een plek hebt kunnen geven? Nou, weet ik niet. Kijk, we waren toen nog zeer jeugdig. Hè. Dat is een paar jaar geleden. Hè. Nee, dat is best metgevallen. We hebben alle gewonnen toen in Rotterdam, weet ik niet wat, overal opgezocht in de ziekenhuis. Later is dan een jong ongeluk met een brommer. Ja, zag de hoog, die was hier op het feest geweest, die begrafenis, volgens mij geworden schummer. We hebben alles zo goed mogelijk proberen af te handelen. En, we moeten eens zeggen, we hebben dan zo bij ons met een film gedraaid. Er zijn van die nabestaanden hergekomen en nu stelde zeer een prijs en nog voor nog 5 uur voor het afgehandeld. Dan hebben ze het erbij gebeurd. Meer kunnen we niet doen. Dat is ook voor een schutterij dan weer enorm sterk in kan ja, zien. Hè? Onderlinge samenhang, steun, betuigen. Ja. Die man om de geërlooster, die hebben ze nodig. Hè. We horen een beetje een jeugdige roeptijd van die over een overal genomen. Nou, dan kregen we dat dus als eerste op het brood. Ja. Oké. Nou heb ik een tijdje geleden, en dat zo toen niet in de reportage, want toen gingen we ook bij in de Kiert gingen we nog een... met de jeugdzitten, de kinderoverlaatst. Gingen we toen nog een tas koffie drinken met die man en toen viel er de naam van, ik ben even dat is een man die is al in de 90, maar dat is een... Sorry? Bakker. Ja. Dat is een oud piloot, geloof ik. Ja, en de mensen, toevallig de vorige week is er een ziekenhuis beland. Het is 97 nu. Dus ze zijn hem opgezocht, maar de man is nu niet hier. Want op dit moment even de situatie niet precies wat met de mes. Maar die zijn hem opgezocht in het Zwijkend ziekenhuis. Ik heb er nog niks van gehoord. Dus maar dat schijnt een autoriteit te zien op het gebied van exercitie. Ja. Vanavond er een over is gewoon hebben we bij de châterie betrokken. De minst geweldig gewonnen, want hij is een beetje in de lijn op de wereld met zijn vrouw. Die is een paar jaar geleden gestorven, dus nu is er nog alleen. Maar bij alles wat exerceren en de gaven is bij ons betrokken geworden. Zo doen je er ook nog heel veel verenigingen in onze boontje. Ja, waar ze mogen vragen hebben van, en ja, dat doet de mensen uit de Gerloester. Dat is het leven geweest hier. Ja, fijn. Wat is er met u gebeurd? Ja, even gevallen. Dat is normaal als een gewichtje eruit gaan. Kan niet gebeuren, zeggen ze. We gaan een beetje de wereld rondje af en toe. En, ja, het is niet overal gelijk, hè. Nee. En wanneer gaan de hechtingen eruit? Of gaan die vanzelf eruit? Dat weet ik niet, de komende werkdingen. Oké. Ongeluk zit in een klein hoekje. Oké, houd dat met de gaten. Ja. Wat is voor u de grootste charme van de châterie? Ja, de samenhorigheid, wie er bijeen zitten. VS4, hè. Ja, want tegenwoordig is er nog een café in Moffert? Ja, er zijn nog wel meer. Een stuk of 3, 4. Maar hoe lang het is, ja. Van de 11, 13 wat een gaatje. Ja. Maar ja, leider. Nou ja, ik zie dat bijvoorbeeld in mijn eigen dorp zie ik dat als er geen café meer is, dat dan bijvoorbeeld de kantine van de voetbalclub een plek wordt waar mensen elkaar ontmoeten en dan merken ze wie belangrijk dat eigenlijk is, dat er een plek is in het dorp waar ze met elkaar een putje bier kunnen drinken. Ja. We hebben niet bij ons, we hebben veel vrienden, dus we zitten ook veel in clubgebouw daar met dingen fabriceren, ook voor het kinderoverlast, wat nu dromen maken, zo gaat. Maar dan zien ze dat heel af en toe, komt er op een fietsje langs en die web toch even binnen. Hè.
Kijk. Dus dat heeft toch wel zijn charme. En ja, ga ik maar met de fiets, waar zit ik op het terras? Ik heb ze wie een fietsje, daarom hebben die ook allemaal elektrisch nu. Dus hier kost het eerder 2 kilometer, kost ergens laadje, maar dat is niet meer. Dus die hebben nu allemaal... Voetelfiets. Ja, een voetelfiets. Ik heb nog een gewone, maar ik fiets er nooit, ja. Nee? Dat heb ik ook wel zo goed gezien in Oe. Oké. Dus dat is ook te gevaarlijk. Ik heb er eigenlijk niks meer aan toe te voegen. Je kunt even daar komen. We waren Koffie staat klaar. Dus. terug op. Zullen we dat doen? Ja, hè? Ja, dan gaan ze starten. Dan rijden we achter elkaar aan. Ja. Maken we dan een foto bij hier, hè?